Trainer, goedemiddag. Goedemiddag. Ben je eigenlijk weer blij dat je Europees gaat voetballen? Ja, sowieso blij dat we weer kunnen voetballen. Europees natuurlijk ook, hè. Daar hebben we vorig jaar natuurlijk knetterhard voor gewerkt. Maar goed, ik denk dat je doelt op de wedstrijd van RKC. Dat we niet 2 weken hoeven wachten, maar of in dit geval 1 week. We kunnen redelijk snel weer aan de bak en dat is wel heel erg prettig. En ik doelde misschien ook wel een beetje op dat jullie in Europa eigenlijk een hoog niveau hebben laten zien over de hele wedstrijd. En in de competitie lukt dat nog niet. Nou ja, kijk, als je kijkt sec naar het resultaat misschien niet. Maar ik vind dat wij wat ik al zei, verder zijn dan vorig jaar. Alleen in punten niet, maar wel in de manier van voetballen. Zowel in het verdedigen als in het aanvallen. Hoewel misschien we soms wel makkelijk een goal tegenkrijgen en wat lastiger een goal maken. Maar ik vind dat we echt ontwikkeling laten zien eigenlijk in alles. Want we kunnen mee met de top van Nederland. En ook wel misschien wel dat we echt mee kunnen in Europa. Dus ook tegen topploegen in Europa. Merk je nou iets anders in de aanloop naar een Europese wedstrijd in vergelijking met een competitiewedstrijd? Nee. Misschien de buitenwereld wel, maar wij zijn bezig met het hier en nu in de ontwikkeling van het individu tot mijn team. Wij zijn constant bezig om onszelf te verbeteren, eigenlijk in alle facetten. En dan is het ook wel weer mooi dat je dat kunt laten zien natuurlijk in Europa. Maar toch, je was stikzagrijnig. Je sprak over gemakzucht. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat nog wel even is nabesproken de afgelopen dagen. Ja, zeker. Ja, toch, Bart? Ja, zeker nabesproken. De dag na de wedstrijd gelijk. Daar ben je nu niet bang voor dus, trainer? Nee, want kijk, weet je, en nogmaals, weet je, vaak na zo'n wedstrijd, het is natuurlijk teleurstelling bij ons allemaal, hè? Dus ook bij mij en ook bij de supporters en ook bij mijn spelers. En uiteindelijk ga je dat na en dan kijk je zo'n wedstrijd na en dan denk je, ja, verdik je mij, waar laten we de wedstrijd dan liggen? Nou ja, dat is in dit geval dat je uiteindelijk heel zakelijk op een 1-0 voorsprong komt en uiteindelijk zie je dus dat het, ja, we worden wat onnauwkeuriger. De 50-50 ballen, die vallen dan niet onze kant op. En nogmaals, dat bespreek je. Het mooie daarvan is dat je daar ook van moet leren. En ik denk dat ik wel een elftal heb met mijn jongens die daarvan leren. Je hebt Manchester United gehad. Fenerbahce is hier geweest. Hoe moeten we nu Lazio inschalen? Ook bij die categorie. Absoluut. Want wij hebben beelden bekeken. Ook de 2 wedstrijden. Het is natuurlijk een topploeg, hè, die al jarenlang in de Serie A meedoen om prijzen. Vorig jaar ook Champions League gespeeld, is gewoon een topploeg. Met ook gewoon topspelers. Maar ze weten wel hoe een wedstrijd wordt gespeeld. Ook dat hebben we aangehaald. Is dat ze echt heel gedisciplineerd kunnen spelen, zowel aan de bal, maar ook met de bal, weet je. Het is gewoon een mooie uitdaging. Zo zien we dat ook. Weet je, we kunnen ons weer meten met een topploeg in Italië. Bart, jij weet inmiddels ook hoe het is om Europees te spelen. En dat doe je tot dusver heel erg goed. Verras je jezelf ook een beetje? Ja, natuurlijk heb je wel bepaalde verwachtingen bij je overstap naar FC Twente. Maar ik denk de prestaties die ik in Europa heb laten zien tot nu toe wel ook mezelf wel verrast hebben. Ja, ben je dan ook beter dan in een competitiewedstrijd? Stijg je dan boven jezelf uit? Nee, ik geniet heel erg van de wedstrijden die we hier mogen spelen. En ik moet zeggen dat thuiswedstrijden ook geweldig zijn. Maar ik weet niet, de teamprestaties die we tot nu toe in Europa hebben geleverd zijn denk ik wel uitzonderlijk. Maar je zegt, je verrast jezelf dus ook. Je wist niet dat dit in je zat? Nou ja, stiekem weet je wel dat je de kwaliteiten hebt. Maar je moet het dan ook nog wel op dit toneel laten zien. En ik kom van NEC af. Misschien hebben mensen wat verwachtingen van mij dan. Maar nog steeds, laat het maar even zien bij United uit. En tot nu toe is dat heel goed gegaan. Hoe kijk jij naar die wisselende resultaten in de competitie en ook de optredens in Europa?
Ik denk dat je als speler toch iets sneller naar het spel kijkt. Nu moet ik zeggen dat de laatste wedstrijd wel, dat we dingen hebben gezien die we als team niet willen zien. En wij moeten gewoon weten dat we als elftal hartstikke goed kunnen voetballen. Alleen we hebben ook een elftal die het niet op 70% of 80% kan. En we hadden net over die meeting die we daarover hebben gehad. We hebben wel duidelijk en eerlijk tegen elkaar gezegd van jongens, we zijn een team wat wil uitblinken in de intensiteit. En daarin mogen we eigenlijk nooit verzaken als elftal. Doe jij daar ook al je zegje of niet? Want je bent net nieuw, maar... Ja, ik merk wel dat het een heel open team is, zeg maar. Dat je eerlijk kan zijn tegen elkaar. En ik kom van NEC af. Ik ben nog niet heel veel gewend in de voetbalwereld. Maar ik voel me wel zo op mijn gemak dat ik daarin mijn zegje kan geven. Succes, mooi. Dank je wel. Ja. Trainer Jozef, goedemiddag. Was je afgelopen weekend voor het eerst echt boos op je ploeg? Nou ja, echt boos. Ik ben wel vaker boos, maar uiteindelijk, dat is altijd goed bedoeld, weet je. Wij staan ergens voor, vind ik. En eigenlijk wil ik dat iedere wedstrijd weer zien. En ik weet dat dat niet altijd kan. Dat willen we wel graag. Alleen mij gaat ook vaak de manier waarop, weet je. Je komt dus met 1-0 voor. Maar goed, volgens mij is het een repeterend verhaal. En je ziet dus uiteindelijk dat je dat uit handen glipt. En dat is soms gewoon ook lastig als trainer om te zeggen van ja, hey, we moeten dit doen en dat doen. En dan is het opgelost. Maar zo is het niet. Hè? We zijn ook mensen. En ook daarin horen wat fouten. Dat willen we niet. Alleen ja, op een gegeven moment ben je dan wel boos en dan geef je dat aan. En mijn spelers kunnen dat ook aangeven en dat hebben ze ook gedaan. En dan is het ook weer, klinkt heel erg makkelijk, maar dan is het weer op, daarvan leren en weer naar de volgende wedstrijd. Ja, want hoe lang blijft dat in je lichaam, die frustratie? Nou ja, als ik dan voor mezelf praat, we hebben zondag dan nabesproken, hebben we getraind. En hebben maandag hadden we een rustdag. Nou, dan heb ik er maandag nog wel last van. Maar daarna is het ook weer op. Dan zit ik weer Lazio te kijken. En zit je weer met je trainerstaf om te kijken van hey, hoe kunnen we dat weer doen met elkaar. Dus dan gaat het wel automatisch. Maar in de loop van de maandag ben ik het wel weer kwijt. Alleen vervelend is het wel. Ja, dat lijkt me logisch. Je staat bekend als een hele menselijke trainer. Wat heb je de afgelopen dagen dan met Lars Unestal gedaan? Ook de dingen besproken, de wedstrijd besproken. En uiteindelijk ook dat. Evolueer je weer en dan ga je weer door. Want Lars is geen robot. Nee, daarom. Dat denken we misschien allemaal wel, maar dit is ook een mens. Dat is toch mooi, toch? Je wilt het niet, maar uiteindelijk is het wel mooi dat hij is niet perfect. Daar zit ook wat moois in, vind je? Sorry? Daar zit ook weer wat moois in. Nou ja, weet je, omdat dat iedereen wil, ik ook, hè. Nogmaals, misschien komt het verkeerd over, maar hij moet eigenlijk een perfecte wedstrijd keepen en nooit meer een goal doorlaten. Maar dat gebeurt toch, weet je. En daarin probeer ik het wel heel erg klein te maken. Want het is, ja, hij gelooft mij om één ding, dat onze Lars daar ook enorm dood en doodziek van is. Wat verwacht je van het Italiaanse van Lazio? Het Italiaanse voetbalspel, de Italiaanse instelling. Het vervelende misschien. Ja, het is verdedigen, maar met name dat ze als geen anderen weten van hoe een wedstrijd, hoe je die moet spelen. Zowel in het verdedigende, maar ook in het aanvallen. Met name in het schakelen en het omschakelen, ja, daar zijn ze wel heel erg dodelijk. En dus net wat ik zeg, dit is voor ons ook een mooie uitdaging. Want we moeten echt goed aan de bal zijn. En we moeten proberen ook daarin kansen te creëren tegen een team wat defensief echt een goede structuur heeft. Die weten wat ze van elkaar willen. Ja, en ik vind het wel mooi, net wat ik zeg, weet je, dat ze de passie, hoe ze een wedstrijd beleven, eigenlijk in alles. En dat is wel iets wat je, ja, wij moeten hetzelfde leveren als wat hun doen. En welke rol speelt de derby van aankomend weekend, deze week? Nou ja, we hebben eerst Lazio. En dan gaan we daarna kijken naar onze derby. Komt alweer. Jazeker. Dankjewel. Bart? Alsjeblieft. 3 wedstrijden op rij zonder overwinning bij FC Twente. Bij NEC wachten ze dan de bus op. Wat gebeurt er rondom FC Twente?
Nou, ik ben nu iets minder betrokken bij de club. Natuurlijk bij NEC, ja, daar groei je op, daar krijg je alles mee. Je hebt allemaal supports om je heen, dat heb ik hier iets minder. Dus misschien krijg ik het allemaal wat minder mee. Alleen ik heb het gevoel dat hier toch iets minder snel paniek is dan dat het in Nijmegen was. Lekker. Ja, ook wel lekker om gewoon lekker met voetbal bezig te zijn, het ontwikkelen. We zijn als team hartstikke mooie stappen aan het maken. En om alleen maar daarop te focussen is ook fijn. Dat heeft natuurlijk ook te maken met de Europese wedstrijden. Grote wedstrijden die ertussen zitten, die win je niet zo makkelijk. Dus dan kom je sneller tot zo'n reeks. Morgen dus de Italiaanse tegenstander. Wat verwacht jij van dat Italiaanse voetbalspel? Ik heb toevallig heb ik gisteren contact gehad met Bram Nuitink. En ik vroeg ook van Italianen, hoe is dat nou? Hoe spelen ze voetbal? En hij zei ook van ja, gewoon gedisciplineerd, verdedigend, supergoed. Misschien heb je wel het gevoel dat er iets te halen valt, maar uit het niets kunnen ze scoren. En dan, wat de trainer net ook zei, dan maken ze de wedstrijd dood. Dus dat kunnen we wel verwachten, denk ik. Ja, en af en toe lichamelijk, 1-1. Je hebt laten zien met Tadic, die duels, dat je daar niet voor terugschuwt. Nee, uiteindelijk zijn dat mooie duels. En je weet wel van de Italianen dat ze hartstikke fysiek kunnen zijn. Dan is het aan ons om dat te levelen en misschien nog ook wel een stapje verder te gaan. Wat weet jij nog van Nicolò Rovella? Zeg me niks. Het is wel een mooie naam als de naam is, maar nog nooit van gehoord. Ja, heb je tegen gespeeld met Oranje onder 19, tegen Italië onder 19, 5 jaar geleden. Heeft niet zo'n indruk gemaakt. Nee. Ik weet dat ik die wedstrijd een assist had op Zierikzee. Maar verder weet ik ook even niet wie de speler is. Je gaat hem morgen zien. Oké, leuk. Dankjewel. Jozef, goedemiddag. Goedemiddag. Twee schitterende resultaten natuurlijk in de eerste twee potten. Hoe neem je die morgen mee, het veld op? Mentaal. Nou, ik denk dat dat wel een boost geeft, weet je, dat we ons kunnen meten, want in Europa, want tegen United uit een punt en thuis tegen Fenerbahce, er zijn wel ploegen en clubs van naam, en daar schaar ik Lazio ook onder. Ja, dan heb ik gezegd, we putten daar wel een bepaalde energie uit, en ook hier thuis, we gaan ervoor. Ja. En dat is wel prettig, dat voel je dan wel ook zoals vandaag op de training. En, hoe voel je dat? Nou, weet je, allereerst, ik ben een gevoelsmens, dus de sfeer en ook hoe we bewegen, weet je. En hoe we noemen maar bepaalde dingen. En als er nou oefeningen in trainingen, dan zie je dus dat daarin een bepaalde alertheid is en ook een bepaalde kwaliteit. Want uiteindelijk, ik snap dat de training iets anders is dan een wedstrijd zelf, alleen je probeert het wel na te bootsen. En dan is de kwaliteit wel heel erg aanwezig. Ja, ik hoorde je net ook zeggen, eigenlijk zit er niet heel veel verschil in voorbereiding naar zo'n wedstrijd als deze ten opzichte van een competitieduel. Maar ergens is het dus toch, voel je dan toch ook wel weer die zelfverzekerdheid die je dus meeneemt uit die twee eerdere resultaten. Ja, maar ook, net heb ik gezegd, de voorbereidingen zijn allemaal hetzelfde. En ook collega's van je vragen wel eens, ook in competitiewedstrijden, van hey, wat denk je ervan? En dan is mijn referentiekader altijd mijn trainingen. Wat is er mogelijk morgen? Er is veel mogelijk voor ons. Want volgens mij kom ik constant terug op een bepaalde uitdaging. Ik denk dat er veel mogelijk is voor ons. Als wij goed zijn aan de bal. En met name ook in de restverdediging. Maar ook in het verdedigende. En dan zal ik ook zeggen. Meteen de kracht van Lazio. Dus zijn de stilstaande situaties aanvallend. Als we die gewoon goed voor elkaar hebben. Ja, dan kan het wel eens lukken dat wij een goed resultaat halen. Ja, en is dan een goed resultaat ook weer een 1-1? Zou er weer een strik omheen gaan? Zeker. Ja. Hoe lastig is het voor jou? Je hebt te maken met een coach bij de tegenstander die behoorlijk wat rouleert met zijn spelers. Hoe lastig is dat voor jou om dat te benaderen? Is lastig. Kijk, in Nederland wordt er altijd krijgen we vragen over. Weet je, we moeten nog 3 wedstrijden in de week spelen. Bababam, maar de Italianen doen het anders en dat is best lastig. Ja, hoe ga je daarmee om? Gewoon wedstrijden blijven kijken en uiteindelijk daarin ook de beide teams zien. Zowel in hun competitie. Als in Europa. Ja. Kijk naar de man naast je, naar Bart. Hoe kijk je naar zijn... Ja, hij is er natuurlijk nog kort bij. Maar hoe kijk je naar zijn ontwikkeling?
Ja, goed. Mooi. Mooi vind ik echt wel dat hij zich heel snel aanpast. Dat is ook een kwaliteit van een goede speler. Dat je je kunt aanpassen op een bepaald niveau en dat je dus door kan groeien. En dat doet hij. Dat is geruisloos gegaan. Daarin hebben we dus... Mijn spelers hebben hem ook goed opgevangen. Ik denk wij als staf ook. We hebben hem direct meegenomen in onze manier van voetballen. En wat zijn rol daarin is. Dus mooi. Een jonge jongen. Met talent. Ook met ambitie. En een mooie drive. Ja, want Bart, ik hoorde jou laatst zeggen. Ik hou van het spelen met een beetje druk erop. Op de wedstrijd. Wat vind je daar zo leuk aan? Ja, dat zijn denk ik toch de wedstrijden waar je van droomt als jonge jongen. Je hoopt dat je wedstrijden in Europa mag spelen. En die wedstrijden als Old Trafford, bekerfinale, hier thuis, volle goalsvesten. Ja, dat zijn wel de wedstrijden waarvoor je voetballer bent geworden. En daar staat er iets meer druk op, maar ja, dat vind ik wel mooi. Ja. Wat natuurlijk wel zo is dat met twee van zulke mooie resultaten in Europa, ja, dan speel je jezelf ook automatisch een beetje in de kijker. Dus van onderschatting zal, als er al sprake van zou zijn geweest, er zal morgen geen sprake van zijn, denk je wel? Nee, ik denk dat we inderdaad in Europa hebben laten zien met de mooie resultaten dat clubs ons niet moeten onderschatten. Ja, hey, en jij bent ook bewierookt, ook met name naar Manchester. Hè? Ook in de Engelse media, heb je dat een beetje meegekregen eigenlijk? Ja, ik heb het allemaal meegekregen. Ja, je zou niet misstaan in de selectie van United. Nee, maar daarom ben ik wel heel makkelijk. Het is één goede wedstrijd. Laat me eerst maar gewoon een heel mooi seizoen spelen. En wie weet, over een aantal jaar zou het hartstikke mooi zijn als ik daar mag spelen. Alleen nu gewoon even normaal doen. En morgen weer proberen zo'n pot op de mat te leggen. Ja, maar je maakt mij niet wijs dat je neemt dat toch wel een beetje mee, toch? In je zelfvertrouwen. Ja, zeker. Ja. Het is altijd lekkerder als je goede wedstrijden speelt dan dat je mindere potten speelt. Ja, wat wordt dat voor pot morgen? Wat voor een pot het wordt? Ik denk een hele lastige. Ik denk dat er al heel veel dingen zijn gezegd over Lazio. Hartstikke compact. In de omschakeling. Veel dreiging. Veel individuele kwaliteiten. En de standaard situaties zijn gewoon echt een wapen van hun. Dus voor ons om ieder moment, maar niet uit waar we op het veld staan, gewoon scherp te zijn. En dan is alles mogelijk, denk ik. Succes. Dank je wel. Leo. Ja. Jozef, jij zei van, ik vind ons verder dan vorig jaar in de manier van voetballen. Kun je daar iets meer uitleggen? Waar zijn jullie verder in? Weet je, als jij de aantal wedstrijden die we spelen, dat is natuurlijk totaal anders dan vorig jaar. We spelen veel meer wedstrijden dan vorig jaar. Dus dat noem ik dan de intensiteit, maar ook met name dat we kunnen schakelen. Er zijn wedstrijden geweest waarin er gewoon een plan ligt wat mijn spelers gewoon uitvoeren, wat we trainen. En dat vind ik verder dan vorig jaar. Maar je zei het zelf ook al, je gaf het aan, de resultaten, daar kijkt het grote publiek altijd naar dan, hè? Ja. Ik denk, hoe kan die trainer dat zeggen? Nee, maar ik hoop dat er een beetje nuance in zit. Kijk, uiteindelijk, het gaat er natuurlijk om. Ik geloof er heilig in op het moment dat je goed speelt en je speelt veel kansen bij elkaar. En ook wij weten wel dat we dan uiteindelijk komen eens een keer in de 16 dat ze een goal maken. Dat moet er ook uit. Maar dat is wel hetgeen van wat ons uiteindelijk op lange termijn iets gaat brengen. Op het moment de voetbal, de dynamiek. We kunnen een wedstrijd naar onze hand zetten. En als het nou bij Feyenoord is, of het is uit bij RKC of thuis tegen PEC. We kunnen de wedstrijd naar onze hand zetten. Dat is voor mij wel een bepaalde referentiekader waarin ik zie. Dat hebben we vorig jaar in de loop van het jaar wel gedaan. Maar we zijn 10 wedstrijden onderweg. En ik vind dat daar absoluut dat we daar verder in zijn dan vorig jaar. Maar ik snap ook het publiek die zegt van, ja, we hebben minder punten, dat klopt. En volgens mij hebben we 2 punten minder, dacht ik. Oh, dat is te overzien. Nou ja, dat is te overzien bij 2 punten. Boek mee te zeggen, de wedstrijden tegen de clubs die we nu hebben gespeeld, dat we daar vorig jaar ook tegen hebben gespeeld. Zo bedoel ik dat. En dan heb je een punt gepakt bij punt gewonnen bij RKC. Ja, nou ja, goed. Maar dat maakt ook niet uit. Kijk, ik snap je vraag. En ik snap ook de mensen die zeggen, die kijken sec naar het resultaat. Alleen, wij kijken ook naar de manier van hoe wij voetballen en hoe onze spelers zich ontwikkelen. Ja. Je zei ook van, we krijgen alleen wat te makkelijk een goal tegen. En misschien hebben we ook wel te veel moeite om een goal te maken soms. Maar dat is natuurlijk heel moeilijk om die vertaalslag te maken, hè?
Want hoe los je dat op? Nou ja, door oefenvormen te verzinnen en te kijken van ja, waar kunnen we nog iets halen. Hè? Weet je, het is nu toch wel dat we redelijk afhankelijk zijn van Sam Stijn. Hè? Weet je, de buitenspelers, om die proberen dat we die in scoringspositie te krijgen en dat die kunnen scoren. Maar niet alleen de aanvallers, maar ook de middenvelders, dat we die... Dat we ook proberen dat die in scoringspositie komen. Dat proberen we dus trainbaar te maken. Maar ook met name natuurlijk in het verdedigende. Van hoe we goals tegenkrijgen. Dus dan probeer je oefenvormen op te verzinnen met de staf. En die probeer je te geven. En dan ga ik ervan uit dat daar ontwikkeling in komt. En dat we ook meer gaan scoren. En dat we minder tegenkrijgen. Gevolg is dat je dus ook meer punten haalt. Dus afgelopen dagen heel veel gepraat over urgentie in wedstrijden, aanvoelen van hey, dit is er nodig om een wedstrijd ten koste van alles te willen winnen. Hè. Dat is ook weer heel makkelijk gezegd, maar hoe krijg je dat in zo'n groep erin als jij het woorden gebruikt als gemakzucht, hè, dat het er dan ook insluit? Hoe sloop je dat weer uit zo'n ploeg, zeg maar? Door het te bespreken en uiteindelijk ook wel te betrekken natuurlijk op mezelf. Hè? Hard werken. Hè? Ik heb van God niet meer gekregen dat ik een supertalent ben. Weet je? Dus uiteindelijk om zo een voorbeeld te geven van hoe ik graag mijn elftal wil zien. En ook de urgentie. Dus dat je altijd voorbereid moet zijn in alles. Dat je iedere dag, we zijn bevoorrechte mensen, dat wij gezond zijn, dat we kunnen voetballen. En dat we kunnen trainen. En dat wij talent hebben. En die talent, dat we die kunnen ontwikkelen. Dat soort voorbeelden te geven. En ook daarin sluit dus urgentie dat je, je moet aanstaan. Als het nou in de competitiewedstrijd is, of het is bekerwedstrijd of Europa, moet niet uitmaken.